Welkom bij de eerste reeks van wat eraf gaat op visite. Hoe invullen of ik tenminste dingen gaan bezoeken en dat een beetje gaan beoordelen natuurlijk. We zien nu bij Boon, wie heet het? Kasteelpark. Kasteelpark Boon. En we hebben last van bijen. Er ligt niet goed bij, dus het was een gans gewei in een rot kregen, maar het is uiteindelijk wel gelukt. Gisteren waren we nog even in de struis geweest. Kom met! Kijk daar! Kijk! Een vogel! Kijk daar! Zo schoon met die kleuren! Zwart, wit en een snavel! 2 vuur! Niet normaal! En even alle gekkigheid op een stekje. Het is echt wel schoon. Zelfs met de oude ruïnes van het kasteel. Niet meer veel van over. Maar het heet historie, dat is prachtig. Gewoon tussendoor, omdat het geen de keus is. How to pick up a chick. Nou, de gisteren al af. Heel voorzichtig. En ja, ik ga het nu niet veel doen. Maar dan pak ze hem eigenlijk. Jij zo een been. Pak ze hem. En dan tel ze hem op. Mijn vogel is gevlogen en ik weet niet de boer naartoe. Een beert met 2 utsen. 2 keer gevallen op zijn rug. Geren. Dat is dat toch? Kameeluilings. Mijn lepje. Ladies and gentle people, we zijn aan het eind gekomen. En ja, als je kan denken wat betreft beoordeling geven over dit park, dan van 1 tot 5 kan ik toch voor een 4 denk ik. Ik vind het heel leuk, vooral voor de kinderen. Die kunnen zich een paar uurtjes bezighouden. Ik heb een fantastische dag gehad. Ja, en nu laten we goed beeld en dan voor het eindshot en dan is het, ja, dat doen ze altijd, dus dan niet erop.